Dag, dames en heren. In het zuiden van Nederland begon de dag koud, maar wel met hele mooie opklaringen. Een beeld dat we ook de komende dagen zullen zien. Maar af en toe is de bewolking ook wel een stuk hardnekkiger. En voorlopig is het aan de wat koude kant voor de tijd van het jaar. En dat komt doordat de wind uit het noorden waait. En dat zien we ook terug op de satellietbeelden. De bewolking komt vanuit het noorden opzetten. De meeste bewolking in het noorden, lokaal zelfs al een spetterbuitje gevallen. Zoals te zien op de satellietfoto. Maar ook op de foto waar ik mee begon. In het zuiden zijn we de dag met veel zonneschijn begonnen. En vanmiddag zien we eigenlijk die tweedeling ook nog wel terug. Soms bewolking, soms juist weer meer ruimte voor de zon. Op de meeste plaatsen droog. Een spettenbuitje daar gelaten in het noorden van het land. Temperaturen bij dat alles. Een graad of 10 in het uiterste noorden. Tot een graad of 13 in bijvoorbeeld het zuiden van Limburg. Waart een noordwestenwind en die is aan zee, met name in het Waddengebied, vrij krachtig. Windkracht 5 neemt in de loop van de dag wel iets in kracht af. Vannacht valt in het binnenland de wind grotendeels weg. En bij opklaringen daalt dan landinwaartse temperatuur zelfs tot iets onder het vriespunt. Onder wolkenvelden is het allemaal wat minder koud. En de dag van morgen lijkt sterk op die van vandaag. Dat wil zeggen een mix van wolken en zonneschijn. Overwegend droog weer en met een fractie minder wind loopt de temperatuur op naar zo'n 10 tot 13 graden. Misschien dat in zelfs Vlaanderen de temperatuur nog weet op te lopen naar een graad of 14. Kijken we dan naar het weekend, dan verandert er eigenlijk heel weinig in het weerbeeld. Wolkenvelden, zonnige periode en temperaturen overdag van zo'n 12 of 13 graden in het midden van het land. Tijdens de nachten komt het landinwaarts met name soms tot een graadje vorst. En na het weekend ook dan weinig verandering. De wind uit noordelijke richting, temperaturen s'middags een graad of 13 en in de nacht af en toe een graadje vorst. Fijne dag verder.